Daar komen ze, ja hoor. Prachtig, de olifanten. Ja, in de maat. Echt als een olifant. Hoe hebben wij de opening, eigenlijk de heropening van ons kindcentrum. Want 3 jaar toen ben wij kindcentrum baan, maar toen kwam corona. Toen konden we het net vieren. En we zeiden, we binnen het al wel, maar dat feestje dat willen we eigenlijk nog wel vieren. En dat doen we het met circus. Squallen zelfs ook wat verloren? Is er binnen nog wat ongepast? We hadden morgen er in de onderbouw, hebben we er tussen nu dienen dat er vol meer bij elkaar is. De peuters en de kleuters binnen het weken bij elkaar. Ze doch gym, dus ze wel bij elkaar. Dus ja, er is volle iepener is het binnen worden. Wat gaan ze daar nou mee doen hè, met die bordjes? Ze hebben zich er zo op verheugd. De hele week waren ze al bezig van, toen hebben we circus. En Joert trok hele squallen en boeten, zeggen ze oefenen met de acts. En die ze nou bij het Grutte optreden opvoeren. Dus nee, super enthousiast. Super, wat hebben ze goed gedaan.